and fair, I feel like traveling on. No pain or death can enter there, I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair, I feel like traveling on. Its glittering towers, the sun outshines, I feel like traveling on. That heavenly mansion shall be mine, I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair, I feel like traveling on. The Lord has been so good to me, I feel like traveling on. The Lord has been so good to me, I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair, I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. Ja, we willen met deze klas waar ontvangen. We zijn in de Tiende Stoop nog. En ik wil weer gaan in dat. Vijfmaal houden we van de emotionele connections en eigen lied en de familie. En vandaar we een klein beetje daar aan Kjinga Opptrakjunk ha. En hebben een zeer fijne geschichte zum aanvang van dat. Ik dacht, het weer bloos wondervol al een aanvang te horen wat de onderscheid merkt, waar we Kjinga Opptrakjunk. Mijn had je een beetje te wijzen waar Kjinga opgetrokken worden. En dan wil ik nog wijzen waar ik geloof, waar we zullen Kjinga Opptrakjunk, ja? Wat wird verlassen, waar we kunnen Kjinga Opptrakjunk. So, we hebben in 1. Mose kapitel 2, daar redt het van vermeerderd en maakt de wereld vol. So, het zijn een paar kort engeltjes, ja. Vermeerderd en maakt de wereld vol. En wanneer we reden van Kjinga Opptrakjunk, ik weet dat is vele ouderen een grote opgave. De meeste ouderen vrijen zich uit het kind, besonders het eerste, dan het tweede nog dollar, derde nog dollar. En ik weet niet of ik zal zeggen de meeste, maar veel vrijen zich te ieder kind wat er komt. En ik wil een klein beetje van reden, waar bij deze tijd op veel steden wordt Kjinga opgetrokken. En dat is dat op zo'n weg dat Kjinga is een last. Dat is een grote opgave. Dat is schwierig, die nogmaals hartje te krijgen. En dat is schwierig, zoveel geld te verdienen, dat we dit kunnen leven houden. Ik zie dat nu latere tijd aangeworden, de laatste 10, 15 jaar, wat dat deed aan Kjinga. Want deze atmosfeer, want deze omgeving, loft erom ze staat een indruk geeft. Dat Kjinga zijn toen last. Ik merk dat. En manche mens, die is vandaar op zo'n weg opgetrokken dat hij dat weet, dat onze ouderen zeggen het zeer schwierig met mij. Er zijn sogar samen opgetrokken die zeggen,
dat meine Mama weer sehr verstalt, dan zij pregnant weer met mij. Hat sie gesagt. Da sind so eine Männer, so eine Frau ist, wo das sagen, sie hat immer gehört, wenn Jas käme, dann sehen sie, wie viel Kjinga habe ich? Dann kommen die Kjinga alle rum ans Gegonen und checken alle, großzügig, nicht? Dann wird von den Kjinga geredet, dann sage ich der Mom, ja, das ist schwierig, in Hüsten in Ordnung zu holen mit so viel Kjinga. Dann sagte der Kjinga, gut, gut. Klein met mij dato, Canada, da wat je redt van kids. Als je het op account, we hebben Canada was das, Engels. Da reden ze van kids. En wie in VMCC in Arbeit waren, hadden we onze Kjinga met. En dan zei onze Kjinga maar eenmaal, in Canada is dat kids, en hier manke Deutsch en dan is dat goods. So hier werden dan nicht kids. Weet je wat kids zijn op Engels? Dat zijn kleine kassen en goods zijn grote kassen. So dat is onderscheid. So, nog meer, wat ik wil uitbrengen is wat veel passeren dat. En weet je wat, ik red waar negatief en ik hoop die aan en ik uitwens. Ik wil dan ook nog wat positief vertalen. Aber manchmal moeten we zo'n ding mal negatief doorstellen, dat we ons zelfs moeten beprüfen wat we doen aan Kjinga Opptrakjunk. Ik heb hier een beeld waar ik je wil wijzen, wat ook veel passeren dat. En dat is niet unbedingt goed voor de kids, maar dat is zeer veel van die verlangen. Ik noem dat hoge erwartungen, high expectations. Wanneer we toch al 10 Kjinga hadden, dan moet het wel laten schaffen. We hebben nuts te maken ervan en we hebben die leren horen, we hebben die leren gehoorzaam te zijn en dat we een nutse krijgen van die Kjinga, ja. En we denken vielleicht ook zo, ja, nu is het raak, maar een stukje weer, dan kan ik gemütlich im Jengelstuhl zetten en laten de jongens schaffen. Sehr fijn, 10 Kjinga ha, 15 Kjinga ha. Als nu niet meer ganz so sehr moud kan zijn, als het mal weer, dat we grote families hadden. Aber even die grote families, dat we veel dat passeren, dat we verlangen veel daarvan. Die zullen karakter horen, die zullen een tijd opstaan, die zullen frühstück eten, die zullen alles uiteten, die zullen whatever alles is, goed bezorgen, je maakt de arbeid goed, en je de arbeid op, schaft. We moeten alles schaffen, leren dat alle, en dat is ook zeer waardevol. Vele van deze dingen zijn zeer goed, maar weet je wat passeren dat aan hoge erwartungen in de families, en ik geloof, wanneer ik zal rasch taxeren, 90% van ons hier, wat hier nu zitten doen, en als ouderen, wie weet ongeveer wat dat is, want papa en mama veel van ons verlangden. Die erwarten veel van ons. We willen zeer veel kennen van die dingen reden. En wat is je passiert in zo'n Kjinga Opptrakjunk, waar ik een klein beetje uitbrengen, ik vind dat zeer veel zuilige problemen met je krijgen had. Daar is dat. So wat zijn die? Weidag im hart, angst im hart, zeer weinig wertfeilen aan je leven. En die hebben een falsche instelling. Ik noem dat een falsche duimut. En je hart. En velen hebben een soort last, waarmee ze verzekeren deze fire weer tot te dagen. Some Kjinga, die verleven zich met heina. Dat heet zich vannig niet. Some Kjinga, wenn sie die Leib nicht kriegen, tussen hem bij de ouderen, dan gaan ze hem heinerstal nemen, zaten zich door doel en laten zich aan de kleider taxen. En kijken vriendelijk te de heine. Some doen es das wat, die gaan met de hond spelen, of met de katten spelen. En weet je, ik kan een lange reden opnemen. Wat passiert dat we Kjinga maar eenmaal zich aan non bakken doen.
Nächste ding kan eine pap zijn. Ja? Dat is ook fijn, want een kind een pap gleicht. Maar de pap is meest karakter in God. Want die wordt wegkomen, dan is het kind of zijn troost weg. Schwierig. So, dat is de last, wat ik zal zeggen. Jullie hebben something om zich betijben voor eeuwige weidog. Dat is onze zeilige problemen, waar vele mensen zijn opgewassen. Wat is dat juistlich? En dat is wat we ook weten, als ouderen, dat some van onze Kjinga had trouble met dol worden. Zijn plus maar eenmaal zei wat ik. Schrien en wakken. En niet bloos een kleine Kjinga, wanneer ze 13, 14 jaar zijn, door we ze het kind het loslaten en mensen worden, maar eenmaal waar we aan, het waren ganz wat niet. Kind heeft bij nu fijn gehoord, nu maar eenmaal wat dat waren, rebellisch, dol, geen on, wederspanstig kunnen zijn. Dat is wat passiert. Die vangen aan terug aan te schreeuwen. Die vangen aan controle en dat jezus te laten, ja. Geen meester een 13-jarige jong wel de mama en de papa bij controlen. En dat passiert ook veel meer dan dat. Hij is zo geen aan dat de ganze kracht en energie wat je spent aan het ene kind. Waarom, wenn het zo wit uit je hebt. Andere weten zich niet groot met dat. Krijgt een controle en dat juist. En ik bestaat dat schricht. Voordat heeft het kind geleerd, 2, 3, 4 maal zijn bij de jet. En de zin heeft hem voordat dat geleerd, dat hij dat 3 of 4 maal terug aanroepen, ja, jet. Zo van de voordat schricht, dan schricht de jong ook. Zo dit is wat meer of minder passeren dat aan de Kjinga Opptrakjunk. Hier hebben we een beetje zuinen. Waar het tijd. En checken we naar die ene Kjinga. Ik had het gevangen aan mij, want ik wil van onze Kjinga reden. Dat schafft niet zo goed. Ik wist me niet met die. En ik reed vielleicht een andere vooraan en wil naar roodvrouwen. En dan wil ik een beetje naar mijn Kjinga wijzen. En dan word je bij aan, dan weer nog 3 vingers wat naar mij wijzen. Dat heb ik gemaakt. Ik kan aan onze Kjinga zijn, wanneer die opwassen dan ongeveer weg zie. En hier hebben we ons zelfs brieven aan schaamstudie met die kind, of is die met brood met dat kind. En ik wil je niet dat merken hier hand opheven, maar ik wonder een beetje, want ik wil vrouwen, wer kan metveilen dat hij zich een beetje schaamt met de Kjinga, of half geschaamt met de Kjinga. En ik zie een van die. Waarom? Want ik wil hebben, die zullen zo volkomen zijn, dat zal door te zijn zijn, wat van fijne mensen ik weer, en die kunnen het niemals herrekenen, want die weten niemals goed nog. En daar word ik maar eenmaal aan, dat ik had onze Kjinga en angst aan je jacht. Waarom? Want ze kunnen niemals goed genoeg zijn. Veel allemaal nog meer beter. En daar zitten we dat, ja. Zo hier hebben we het hart vol weidog. Je kan zijn door en dat hart en je zijn weidog. En dit is wat komen dat van leefloos veel verlangen. Ik red nog niet van daal, ik red nog maar bloos van leefloos veel verlangen. Maar zeer veel maal als het ook nog een wat daar hingen. En ik wil nu negatieve dingen reden. Ik hoop je kan ganz je loten zetten en klaarmerken, ik zie niet deel aan dat. En wanneer du bent, dan zie je nog ganz anders zorg, du kannst dat leven anderen. Dat is een genoeg van jou nog, dat wil ik laten uitbrengen. Maar deze weidog am hart, wat we aanplanten, dan aan onze Kjinga, die worden vrucht dragen. En wat is dat? Dat geeft een storm van angst. En dat is wat veel ouderen te mij van reden doen. Waarom mag ik dat doen, dat die Kjinga niet immer angst heeft van mij? Jeder beet wat ik zei, kniepen hij zich aan en weet niet waarheen. Wel, van waar has die angst gekregen? Dat nächste ding, die doen veel dingen uit angst, niet uit leven. Die doen dat, want ik dat om 3 maal zei, wenn ze weten, wat ze niet doen, dan krijgen ze schacht. En ik had die ook al gezegd, wanneer du nächste maal niet haar gewascht, dan krijg je dobbelt.
Aber dat jet niet schijnt en de Kjinga staat te hebben wat uit angst gaan en doen dat. Dat jet zoveel schijnen, wanneer we met zes wat je fout had. Zo, dit is wat passeren dat. De storm van het kind opwassen. Ik heb Engels schrijven, dat is een fear-driven spirit. Dat is een angst gedreven naar jes en de persoon wat we dan aan geplant hebben. Weet je wat, dat hebben we dan aan geplant. Dat heeft hij zich niet van een oberst gehoord. Dat heeft hij ons heim uitgehoord. Wat passiert dan dat? Dat jaft bitternis. Dat jaft wat nog niets wird feilen. Dat ganze heimrand moet een zeer leer wird. En dat is niet bloos de Kjinga, die ouderen zelfs vangen om te feilen, dat onze familie meint zo weinig. Die vangen ons te feilen, mens, van ik mal kun, een familie Opptrakjunk zo als vielleicht Jan en Obers ha. Check den weg. En dan schaf ik nog dal uit angstloos, dat het zal werkelijk mal schaffen. En ik vang aan te zijn, dat champ bovenuit. Mijn ene zin, mijn ene dochter, die jet maar eenmaal naar een Obers en vertelt dem papa, waarom dat thuis jet. Oh, schau nog mal, wat jet nu nog al ver? Kost je mij komen zijn? Hoeveel mol haft al, hoeveel mol hast je gehoord? Hier hebben we een beetje een interessanter beeld. Ik wil je eerst maar erklären wat ik met dit wijzen wil. En we hebben een vers wat er zegt in 1 Samuel 16 vers 7. Dat wie mensen weet je wat voor ogen is en God checkt hem hart aan. En nu wil ik even switchen naar een positieve Kjinga Opptrakjunk, waar ik geloof, wat nog Gottes woord nog werkelijk wertvol is. En dan moet ik zeggen, van aanvangen, waar we in de eerste Mose 2 vingen, dat Kjinga is een zin. Dat is niet een vloeg, dat is niet een schuldgevoel, dat is niet een last. Nou, wat is het dan? Dit wordt last, wordt we zijn zeker dat het een last Kjinga Opptrakjunk, maar ik zeg, nou dat is niet. Dat is een gelegenheid. Kjinga Opptrakjunk, dat is niet een last. Dat is een wertvolle gelegenheid. We hebben meer vers waar het zegt dat de Kjinga zenden zijn. We hebben vers in Matthäus 19, waar Jezus de hang-up leidde op de Kjinga en zeende. En we hebben een andere vers in Markus, ik geloof het is in het 1e kapitel, waar ik niet hard zie, daar zegt het dat Jezus vergelijkt de Kjinga met het Himmelrijk. En wanneer du kost dat Himmelrijk tussen huis gaan, dat beleven, dan hast du een gelegenheid met dat te schaffen. En wanneer we met dat schaffen willen, dan willen we klaar hebben dat jeder kent wat dat champ is een grote zenuw. En weet je wat, zo jonker oud als ik zie, ik wil je jonge ouderen ren alle motor spreken. Die niemoedse weldje die wat nu is, dat we wel maar 2 of 3 Kjinga hebben. Ik check van deze aan, dat is absoluut niet van God. Dat champ van een vleesjelje, weltelje, moed her, waar we veilen Kjinga zijn last. En ik weet het naast te zijn, maar dat is echt het ding. Zo, nu wil ik zeggen, je zal alle 15 Kjinga hebben. Nee. Dat is niet mijn opgave te zijn. Wat ik eruit brengen wil is, wat hast u van Jezus en die hart? Wat drift die dat? Dat is wat ik moet leggen, eruit te hebben. En wanneer het dan nog zo is, dat u gelooft dat God je veilig maakt 3 Kjinga te hebben, dan maak klaar dat u den rechten Jezus hebt, dat die 3 Kjinga worden gezien van hem. Nu staat zo'n reden, oh, zo'n grote familie, wat doe je dat? Jet je toch niet? Weet je wat? Door is wat een Kjinga aanplanten heeft. En dat is wat mensen weinig wertvol merkt. Dat is wat aan depression aankomt. En ik kan stunden reden aan dat, maar die depression wat er zo'n hecht gaat, zum Beispiel, ik weet niet, ik had je niet getaald, maar dan meen je veel, nou vielleicht dat weet aardig, maar ik geloof van 10 jaar terug, maar nu, hebben we eens, wat, 20 mal zoveel depressed mensen.
Ik geloof bloos niet dat ik overdrijf. Als we 10 jaar terughouden. Wo komt dat her? Die feile weinig weet. Suicidal, wat meint dat? Zelfs het leven nemen. Zoveel mensen hebben dat te doen. En waarom? Wenn ze niet weet te leven. En wat gaan we doen? Een dokter voor een pijl aannemen. Maar ik geloof we zullen naar de Kjinga, daar we aanvangen, daar willen we mal van reden. Hoeveel Kjinga je hebben, wil ik hier niet ver zijn. Maar ik wil je Daut zeggen, want je daar wordt als een zenuw aannemen. Dat je wordt zeggen, halleluja. Mijn vrouw is pregnant. Ik vrij me, ik krijg nog een kind. Wie krijgt nog een kind? En niet bloos een biet vlees. Een zeil wat God dan aan had. En ik had de gelegenheid dat kind te wijzen. Waar was ik nog helemaal jet? Maar wie niet wel Kjinga ha, het wordt wel aan de kerk ha. De kerk wordt later geworden, wie niet Kjinga ha. En ik zie niet grote nummers, dat jij me wel uitbeteren. Maar als ik te houden ha, dan heeft Canada almost mensen importen. Wenn ze Sol jinken rolf. Er worden niet zoveel Kjinga geboren als gestorven, zo population jinken rolf. Dat is wat ik gehoord heb. Als het zo is, weet ik niet. Zo, we moeten importen. Hoe je voor Kjinga? Moeten we je aannemen. En dat is een al die ding wat in een zit van de wereld. Zo, dat is nummer 1. Waar we Kjinga te zien hebben. En weet je wat? Ik zei dat hier veel Kjinga zijn hier te zien. Je gleichen die. Ik wil niet zeggen dat je gleichen die niet. Maar waar we klaarmaken dat we onze Kjinga leren, Kjinga gleichen. En we hebben die vers. En de Bijbel, ik geloof het in Timotheus wat geschreven staat, dat de alle mamas zullen jonge vrouwen leren Kjinga gleichen. En ik geloof, dat vinden we niet zo in de Bijbel, maar ik geloof, wie als alle vaders, wie zullen onze zeens en onze mannen leren Kjinga gleichen. Wens dat het hemmelrijk. En maakt de wereld vol. Zo nu een klein beetje naar de beeld komen. We vingen dat God checkt hem hart aan. Ja, wie checken bloos naar buiten. Dat hier wat ik hier zei, dat is ons vleeselijk act. We kunnen zeggen dat is de weltelijk act waar we zijn. En dat is waar we veel meer naar checken. Waar de omstanden zijn. Ik zie zo arm. Kan die meest niet feiten. Nächste denkt, nou ja, kost je zijn wat met Jana Kjinga dat. Dat is alle bloos naar lost. Dat is wie checken. Maar we willen hem hart aan checken. En ik bloos aan de Kjinga hart en ons hart aan checken. We willen checken. Wat ha ik van de aanstelling? Vreest u die dat je een grote familie hebt? En ik moet gleich iemand te vragen, dat wil ik me nemen. Wer heeft hier aan deze krans 10 Kjinga? Heeft mijn hand op. Yes. 1, 2, 3. En weet je wat? Ik wil je vandaag een bijzondere zin met je. Vreet je toe. En je gaat niet bloos mij als 10 Kjinga. Je gaat mij als 10 zeilen wat God zijn zendt. En hij heeft die zeilen juntje geeft, dat je die worden, den weg naar aanwijzen. Wat van een gelegenheid, dat is niet een last. Zeg je, waar mij je verheild hebben, waar we die krijg alle optrekken, waar we dat raak merken. Maar dat is niet een last, dat is een gelegenheid. Zo wer heeft mij als 8 Kjinga? 8 oder meer heeft mijn hand op. Dan kan ik ook al. Aha. Dat vreet me. 8 Kjinga oder meer. En wie heeft feier te weinig? Ik weet niet graag feier, maar ongeveer feier te weinig. En weet je waarom? Wens we hadden hier stoot feier Kjinga in Mexico. En we hadden een stoot feier in Canada. En we werden veel in Bolivia en ik wenste me door feier. En als onze Kjinga's alle van thuis werden, dan schaffen Competition, da hadden we China. En dan bouwden we ons een huis waar we 16 aan kunnen. En ik en mijn vrouw weer daar voor 8 jaar en dat jaar schijnt mij daarvan. Zo we verkochten dat huis en trokken er voort. Dat is een zenuw. Kjinga ha.
Zo, nu hebben we de optraken. Wat is de idee van Kjinga Opptrakjunk? We gebruiken mal om hart aan te kijken. Wat is God zijn plan? Wat is een kind weet? Wat is die een kind weet? En dan om ontvangen te kijken en te denken. Wanneer aan denken is dat de hart zijn kind. Nou, de haas. Velen van jullie hebben vielleicht niet. Maar du moet aan een kind denken. Dat is wat de weet is van het kind. En wat u kost doen met dat kind. Ik zei dat manchmal, wel vandaag en dag, die leren een hond. En die leren dem hond aan, en dat is niet te geloven, wat ze dem alle leren kunnen. Some van onze Kjinga, die hebben een hond op een sofa. En ik ga met dem hond op een sofa zitten en krijg ze wanneer ik met een kind op zat. En wanneer is een washroom, een banjo fehlt, dan piepert hij bij de deur, dan zei we uit. Dan komt dat tregen kratst onder der, dan willen we aan. Hij hem geleerd. En hij had hem geleerd dat hij niet schrikt ben. Ik weet onze Kjinga, die zeiden manchmal, dat is een outside voice, die hebben we niet inside. Want die gingen bijna schreeuwen, dat gaan ze buiten doen, niet bijna. En dan hebben ze dat ook al geleerd. Er zijn veel dingen wat hun gaan te leren. Ik weet sogar, ik zie niet zo goed om hun op te trekken, wens ik had niet een groot interesse voor hun optratje, maar ik weet, ik heb een kalf opgetrokken. En dat je zo goed te leren lutschen. En dat kan meest niet anders gestal worden, want je was een kalf leren lutschen. Of dat drinken, zou ik zeggen. Wenn ze boekstamen zo staat jeen, dat hij maar uitdompt. En dat manchmal zeer erop aankomt en er niet dal wordt, want dat even spratst, even de schout in alle wegen. Weet je wat? Zijn dat Kjinga? No. Kjinga bruk wie krak zo op te trekken. Aber waar wie dal, of waar wie niet. En dat is waarom ik denk aan dalen am hart en checken, wat is aan ziel? Zo we mal een beetje farge nemen. Ik ga het hier eerstens mal juistlich. We mal juistlich denken, waar we kunnen Kjinga optrekken. We hebben een farge in 1 Timotheus 2 vers 8, dat zegt dat je mana, en ik weet dat je een mana zijn. Je mana heeft heel je hang op en beet op alle steden, ohne zorn en twijfel. En meestal fijne farge, waarom zeg je dat ohne zorn? Dat als wens beim Kjinga optrekken, want die niet horchen willen, dat komt er aan op zorn. En ik moet toestaan, ik zie dat je was, in onze Kjinga. Ik kan zorn gehad, maar dat kost ik meest voor het zijn waar dat. En ik zei manchmal ganz krass, een bloemenstudie door een hond. Whatever de vader is, dat wat de vader is, dat is wat hij wordt. En dat is ook aan onze Kjinga zo. Wanneer ik den met zorn behandelde, dan wordt hij zornig. Wanneer ik den met lijf behandelde, dan wordt hij levend. En dat is van daar mij de hoofdzaak, ik wil zeggen, dat je moet prüfen, wat doe je in het Kjinga leren. Dat is wat hij wordt. En hier zegt het ohne zorn en twijfel. So ik wil zeggen, dit vers neem ik, dat ik wel eruit zijn te beden. We hebben een andere vers dat zegt, we mannen zullen bij onze vreugd vernünftig leven. En we zullen denken, die zijn zwak als we zijn. En we zullen denken, die hebben een recht Gottes, krijgen ze wie hebben. Omdat onze gebeden niet verhinderd worden. En hier is dit van beden krijg op je naam, dat we zullen heel je hang hebben. Dat meint opene, reine hang hebben, ohne zorn en twijfel. En dat we eruit zijn alle wegen te beden. En kost u beden wanneer du dal bent? No, kost niet. Dan drift die een wat die, dan hast du geen gebed. Dat is waar. En dat is wat dit vers hier leren dat we zullen op alle steden ruit zijn. Wat meint op alle steden? Bij Kjinga Opptrakjunk. Als het tussen huis, als het aan de kerk, als het bij nobers, wherever dat is, dan zal je ruit zijn, ohne zorn en twijfel, die Kjinga een voorbeeld te zijn en traken die op met lijf. So 2 Korinther 11, vers 2, het is ook een jesselje ding, daar zegt dat Paulus dem Eva, die had een jettelje Eva. Door hij wil Jezus een reine jongvrouw brengen. En dat is wat ik gleich van ons als elder te zijn. Wie wil het Kjinga optrekken, dan denk al aan, wanneer de groots kon gaan, dat dit kon zijn wat een president worden. Dit kon zijn wat een prediker worden. Waar was je dan behandelen dat het kon een prediker zijn?
En dat hij dus een jettelje Iwa haast, den zo op te traten, dat hij go wat God dem geven wordt, dat hij dat wat aannemen en dat brukken. En hier kun je lang van reden, wat doen we maar aan ze jongens? Die zullen bloos dat doen wat we doen, niet? Mats vormen, wenn ik zien vormen. Oder mats trak voor, wenn ik zien trak voor. Oder mats in je schaaf, hou je jongens, komt hier helpen. Ik wil die wijzen wat die doen is als. En de jong die horcht en daaruit, op interesseert hem dan niet. Maar je hast te horchen. Waarom? Wens, ik zie de baas. Zo hier kunnen we gewoon in de goven aan. Maar we hebben checken dat we ivrig zijn, die Kjinga zo'n teaching te geven, zo'n leer te geven, dat die worden go wat God het gegeven heeft. Niet wat ik wel hazen zal ha, maar wat God het gegeven heeft, dat die worden uitleven. We gebruiken ze Kjinga de Bijbel te leren van jong. 2 Timotheus 3, dat zegt, wanneer die Kjinga worden, van jong op aan, de heilige schrift weten, dan wordt die schrift het wijzen en waschen om hemel. Zo doen we dat. Waar deed je dat? Oh, dat hebben de schuld toe, niet? Hoe zeg je dat in de schuld dat zullen leren? Wie zal die dingen dat leren? Wie zelf? Wat gaan we dat leren? Ik wil je dat je dat in de Bijbel krijgt, zegt dat je moet morgens. Als een vers in de Bijbel, dat is als wanneer je opstaat, die dingen van God vertalen. Wanneer je juist met die, wanneer je slopen juist, wanneer je schaffen juist, dan zal je van dat vertalen. En dat is wat ik junt wel doorleiden, dat we van jong op aan die dingen de Bijbel leren doen. En niet bloos die leren lezen, ook leren te verstaan. Zo, dan worden zij een grondschrijven, zij kunnen bouwen. Nog een leer wat we gebruiken onze dingen te leren is van oudere furcht, kan we zeggen, no Gottes furcht. Mijn vrouw heeft een fijn gedicht gemerkt naar Licht. Dat ze allemaal waren, zoals du leerst, dien kind, te die te zijn, zo wordt dat later te God zijn. Dat is wat passiert. Wanneer du wordt dien kind leren, die te leven, dan wordt dat later God leven. Maar wanneer du leerst, dat du best een harde vader en du wordt hem optrekken zodat hij gehoorzaam is, dan wordt hij dat aan zich neerschreeuwen dat God is een harde God, die dat straffen wanneer ik haar zie. Dat is wat hij leren deed. Tweitens, zeilig, rechts je niet niet hem zorgen. Epheser 6, vers 4. Trag die op en die ermahnung zum Herrn. So onze kleine Kjinga, waar we aanvangen op te trekken, dat hij van die Stoop worden kriegen, waar hij van 20 jaar worden even switchen naar God. We hadden een paar zondag terug hier een gebed van zijn jongsten zoon met zijn familie. En ik geloof, je zijn vielleicht alle hier was, vielleicht niet. Maar mij is dat wichtig, dat onze Kjinga zich naar God richten. Dala als dat hij zich nog meer richten. En ik zeg dat door. Dat ons weer niet duidelijk, dat ons jongste zijn wordt wel een jong gaan nemen, met 5 Kjinga. Dat is een noos, een jafte niet. Zij je niet kluk, je kan je een ene hebben. Maar vandaar is ik dankbaar dat hij zich niet lijkt dolslonen van dat. Hij had klaarheid im hart en hij jenkt en duidt. En weet je wat mij veel weet is? Dat ik zijn kan aan ze Kjinga horchen. God zijn juist daar als mij. Dat je mij gelaten hebt. Dan voel ik ganz relaxed. Dan durf ik niet angst hebben, mij geduld te de Kjinga zijn. Wenn ik weet dat, zij zijn onder in juist Gottes en ze worden vallen. Wanneer ik nu dacht, ze worden juist te zien schmieden, wat ik zei, dan wordt mij angst zijn, wat wordt ik zijn? Maar nu kan ik je laten, mijn geduld geven en vertrouwen, ze worden God horchen. En dat zijn wichtige dingen wat we gebruiken. Kjinga dat te leren, dat ze loslaten van alle. We hebben veel vers, daar wil ik next een beetje van reden, dat de Kjinga gebruiken mama en papa te verlaten. En besonders in deze klaarheid, dat ze Gottes Kjinga zijn en de oudere ere geduien loslaten. Die kan ik goed zijn.
Ik wil je voorals niet zeggen, je zal het geen gedei geven aan je kinderen, je zal het niet groot geven, maar op dem weg dat ze worden God horen. Zo, we hebben een beetje wiedergegaan. Je vader verbetert je kinderen niet, dat die niet blij worden. Zo, heb je manchmal kinderen die blij zijn? Ja, ja. Die worden maar eenmaal blij. Waarom? Wenn ze ons niet verstaan. En zoveel van ons, oudere mensen, willen zij onze ouderhands niet kunnen verstaan. We kunnen velen, die kunnen ons niet verstaan. En weet je, de Jelene is van jou nog veel gratis dan. Ik kan nu nog trouble om onze grootziens te verstaan, want zij is op internet er aan phone gewoon. Dan kom ik bloos niet met. Meest niet duidelijk wat ik dat alle weten kan. En die kunnen me dat zaaien en zaaien en zaaien en mij voelt dat niet. Mijn schwager had een fijne idee en dan dacht ik zo, oké, dans met al duidelijk. Hij zei, al die kinderen, waar hadden een ultrasound gekregen voor de geboren werden, die hadden electronics aan zich baan. Alright, en ik kan niet daar ben, weet ik niet. We maken manchmal domheid van zo'n dingen staat, ja. Schwer te verstaan. Maar weet je wat? Onze kinderen kunnen het niet verstaan. Ik heb onze grootkinderen manchmal verteld, weet je wat, dan zeg ik klein, ja. Ik geloof ik weer 9 jaar waar ik mijn eerste show kreeg. Hier in Mexico. Ver had mijn mama van de bannerrijf wat teruggesneden en net aan een bakselamp aan. En dan strijpen we even fout en sneren dan bovenram en ik ging naar school. Onze grootkinderen checkte grootoogig. Zo'n grandpa heb je? Kon me niet verstaan. Ik vroeg, hoe wat je wilde met naar school gaan als het staat. Oh, maar weet je wat nog, wat ik ook niet verstaan kan? Onze grootkinderen had 2 gereden in de bek staan voor naar tjoek. Ik zei, ik wilde me het doodgeschaamd, want ik had met zo'n bek soms naar tjoek voor. Dus het was gewoon zo kopje draait. Al zo'n dingen staat beleven. Ik kan ons niet verstaan. Wat bruk we te doen? We bruk ons mal nan te laten, waar de tijd van de is. Weet je, dat is een uiterlijke ding. En daar wil ik niet veel van reden. Ik wil daar reden van wat werkelijk ons verbindt. We brukken een zuilige open het hart. En dat is wat ik in alle wens. Graag ze zoveel klas houden. En wat ik die wil leren, ik wil die erklären wat dit doen kost. En mamas, wanneer je een kleine kind papa speelt, dan neemt mal bij tijd en speelt mal met je dachtetjes te poppen. Dat krijgt ze dukker als de kinderen doen. Dat krijgt ze reden te dat als de kinderen doen. En speelt met je kleine dachtet te poppen. En zo wil ik je papa zijn. Van die zijn een kleine speeltuig hebben, die rutscht op zijn knieën op iedereen om zond en bramt doe ook. Bramt dommels als die zijn dat. Wanneer u dat was doen, en u was gelijk lang, dan vraagt hem jong, we nu nog gewoon een beetje afbrengen? Die wordt plaatselijk eruit zijn. En dan is op zo'n wijze als hij verstaan kan. Laat hem die kleine ding, die wordt aan het schijnste uit. Of hij laat hem dat, wat immer, dat woog je trekken, naar de masker voor. Dan was die dem jong matcherien. En wanneer hij 13 jaar is, en hij is vergrunst dat hij wat doen zal, weet je wat? Die kost nog een 13 jaar jong fijne beschouwd nemen. Dan draagt ze een beetje aan die naam en dan vertelt ze mal een geschichte van wat deed je dan die 13 jaar weer. Wat feils je dan? Dan kan ze hem kraak vertellen en zegt 13 jaar weer, denk me nog zo kraak. Dat mijn papa wil hebben, ik zal steinen te blazen op een stap. En mij werd het zo zwaar, ik wil liever willen spelen en dat kun je al niet, want ik weer te groot. En nu nog schaffen, dat is mij zo schwierig. En weet je wat, ik kom met die matveilen. Ik weet wat die dat jaat. En dat is ook oké, want die nu met veel veils, dan gaan ze uit die dollar gaan spelen met, of wat immer du was. Maar weet je wat? We willen alle mensen worden. En we kunnen onze eigen ervaringen. Zum Beispiel als dieste bitte. Sommige hebben angst voor dieste.
naar een borretje, naar de asje, naar spuiten. Gommel. Weet je wat ik kan doen? Ik kan zeggen, oh ja, dat is me duidelijk. Wenn ze ik wil mij ook, dan zeg ik, jong, weer verdiest dat. Kan ik wel metkomen. Dat is waar we onze horten ophouden. En dit schafft niet bloß een Kjinga Opptrakjunk, dit schafft tussen mij en die ook. Want du een vormer bent, en ik een schafsman, en ik verzeker me aan een vormer zijn leven aan te laten, dan kan ik voets veilen. Oder die vormer verzekert zich een schafsman zijn leven aan te laten, dan kan ik voets veilen. En dit is kraak wat we kunnen doen aan de Kjinga. Ik heb geleerd door wat, door ervaringen van Kjinga strofe. Kjinga maar je strof, ja? Heb je dat geleerd? Bijbel leert dat? Wat mijn strofen? En ik wil je dit ophelpen op. Ik leef niet aan Kjinga strofen, om de angst maken voor recht doen. Dit is vielleicht een nieuwe leer voor jullie. Maar ik leef aan Kjinga strofen, om de losmaken van schuldgevoel. En dit schaft, die kost dat een kleine kind uitvingen. De gerater, de moet doen als ze verstaan kunnen. Maar een nate kind, zum Beispiel een eenjarig kind, dat schrichten bakt. Wel zich even van een arms rutschmieten. Pas niks op, zo'n action daar is dat. En dat kan dan action, die kost dat ramdukkeren en reden en doen, dat schrichten niks. Weet je wat dat kind kost vrijmaken? Een fijne brand op een koele schenkes. Dan schricht dat met een andere toon los, en dan laat dat nu. Dat is wat passiert. Hij had nog een hitje van, wer heeft gevangen? Yes. Zo, we kunnen een kleine kind loshelpen van deze Jebungenhet met dat strofen. Wie aan dat strofen, ja? En dit zal een ziel blijven wat groot. En ik wil je een klein beetje erklaren, krijg van dit strofen. Ik geloof niet dat deze soort strof schaf, want dat nu was van daar aanvangen, waar je al 10, 15 jaar Kjinga has. Wanneer was van kleine baan, een lijf had het kind en het hart op had het kind. Dan dorst je niemals zes wat brokkels in de hand. En ik weet, dat zijn leren, dat je zei, dat is niet met de hand, wenn es met de hand is, die leven. Maar dat is ook strofen met leven, ja. Zo ik geef die rood met de hand. Ik heer het maar van zes weken, dat is hoe ik opdagen deed en dat is hoe ik dat uitvingen deed. Er zijn twee dingen. Een leeft voor de mama of de papa, dat andere voor het kind. Zo wanneer dat kind was strofen, dat is zum Beispiel niks. Dat heeft wat je doen wordt niet zo. En die was dat vrijmaken van zijn gewassen. En ik zei maar, die schenkers die zijn toch fijn dat toe wenst. Je wil je Kjinga, die gaan niet met vlees daarom, dat is niet voor zijn knaken bereiken, dan wenst niet met de hand. Zo in de jedui van daar is, dat kind fijn even been, even die knie, baaste. Wenn zijn knie is niet zo hard als een dasher en stoel. Dat is het even die knie. En dan is een hand om regen ophouden. En dan is hem fijn de bek zo dat het kleed een beetje stief trekken. Dan jeft hem een brand met de hand. Dan wordt het je schreeuwen. Dat is klaar. Dan veilt het bloos om regen, maar dat is nul laten dat. Dan is het tweede. Dan wordt het schreeuwen en aanholen. Dan loos ware, bara nooie lood en dat is nog den draad. Dat is alles wat je brukt. Wenn dan heeft dat 3 maal een ganse scheide weidog gekregen. En ik geef helemaal de lied, deze opgave, dat ga je van daar zo alle doen. Doet eenmaal, wanneer je in boden doen, van daar zo zum slopen gaan. Dan doet maar op je een cola schenken met een natte hand. Zo fijn stief trekken, dan holt me alles uit wat de kosten aan. Dan valt het me een beetje. En dan kost ik wel nog de hand checken, die wordt zijn dat is rood. En dan des leuren, waar die zwaar afgetrokken is, dan des nog eenmaal. Dan krijg ze wij doen. En wanneer we het uitvingen waar het deed, dan des nog ware, dan des 3 maal hingen aan. Dan ving het waar zich dat veilt. Weet je wat, dat 3 maal hing aan, dat is nog zwaar als eenmaal. Zo dit is wat veel wordt. We hebben een kind. Bang, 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 manchmal bij 10 knal, ja. En dat heeft de eerste en de laatste knal gefeild. De andere heeft dat plus verkield. Dat is wat je worden is. Zo, dit is voor het kind. Hoe werkt dat een kind?
Want dat kon nolot en kreeg ware, dan derst u dat een grote stroof geven, met weinig om scherp of verchielen. Dat nächste denk ik die wel vertalen. Wat derst u? Kost u dat? En kent gans je lot op mijn reggevoeten en schacht u dat, zoals we dat namen, hebben hem eenmaal, na je middelig leuren waar het nooie lot heeft. Dan derst nog eenmaal, dan ware leuren wat het nooie lot heeft. Weet je wat, als je dat smol, dan laat die wat ook nou. En dit ontdenken, wat dat van een kracht brukt, dit te doen. Weet je dat waar het van kracht brukt? Wie weet? Rein bloos lijf, dat is alles wat brukt. Dan hast je de kracht. Een vrouw zei mal te mij, ik kan mijn kind niet stroef uit lijf. Jet niet, ik zie dat veel te goud. En ik zat mal op een 40 voet hingen met, en mijn broeder stroof zijn kind door ver en cab, ik kikte het een venster aan, en ik vang zelfs aan te roeren. En dat deed 2 stunden wat dat kind nooit heeft. Wel, hij deed niet stroof, ik geloof hij deed bloos 3 maal hebben, dan heeft dat nou. Maar ik dacht, zo'n mens, waarom hast dat niet de eerste 10 minuten gedaan? En dan steht dat er nog een ganze stund, meest 2 stunden, bakt dat en bakt en bakt. Weet je wat, wanneer du werkelijk leven hast, dan helpt dat kind los van das falsche Geist. En dit is wat ik je wel moet spreken, dat we klaar hebben, had deze leven, Kjinga los te helpen. Weet je hoe ik deze leer heb van Jezus? Jezus kwam niet vom Himmel rauf ons hier te rechten. Hij wordt nog. Maar hij kwam niet vom Himmel rauf ons te rechten. Hij kwam ons te raden. En dit is onze Kjinga Opptrakjunk, dat we klaar hebben, wie wel onze Kjinga Opptrakjunk en raden van deze falsche geest. En ik zeg manchmal, de Bibel, die zegt klaar in Markus 16, het laatste ding, daar zegt het, de tekens wat van ons gläubigen wordt komen, dat we worden teufels uitdrijven. En hoe kannst du beter een teufel uitdrijven als een kind wat jebungenhet is van een nächste natuur? En du kannst dat zo ganz met lijf loshelpen en een paar seconden, dan is dat los van dat. Dan hast du den teufel bitten. Nog een geschichte wat ik beleefd heb. Hoe ik zelfs top knarren, ik weet. De zaai zijn we zo ver en bevrijen, ver we Kjinga hadden, verstaan wie goed, maar we scharen dat niet. En ik weer zelfs ja. Ik had ons jong al. Ik weet niet hoeveel mal den dag geschacht en ik zag plus, dat schafft niet. Wenn ze hem zelfs al naar mij raad, heb ik gorstig was. Ik heb naar mij en zei, Daddy, ik wil schachen, wenn ik had dat doms gedaan. Mensch, nogmaal. Maar staat dat schachten niet. Ik weer rein ganz ameng. Ik kan niet waar ans jong schachten. En ik praat het in bed. En wat zal ik doen? Wat kan ik dat doen? Ik zie rein ganz ameng. Ik heb alles gedaan. Ik wist, hij moest werken. En hij deed niet. Bloos voets waren, meermaal dag. Nou weet je wat, maar eenmaal weer ik wat vertellen wat anders terug zijn. En ik word het hier vertalen, vielleicht wil je zeggen, ik zie zeer dom geweest, maar ik had een goede ervaring. En ik stapte dem jongen drank aan, goede drank. Zo weer s'ovens, en we waren gorstig geweest. We hadden een beetje jaarlijk, en daar stond onze koor. En dan ging ik doorheen en praat er aan. Ik zei, van daar waar we niet schachten. Van daar waar ik die hem drank aan stappen. En dan praat hij, nee daddy, no, dat wil hij niet nemen. Doe me bloos schachten. Ik wil fijn zijn, doe me bloos schachten, no. En ik weet niet hoe lang ik daar stond. Maar ik vond het terror. Ik wil hem eng, wat zou ik met dat jong doen? Ik weet niet hoe dat zij was, 3 jaar vielleicht, 5 jaar. Door waarom? Nou wil hij weten, hoe lang mag ik daar binnen zijn? Ik zei, dat is niet die zaak, dat is mijn. Hij wil dat over hem, dan kan ik dat, maar ik zal zeggen hoe lang. En dat deed ik niet. Ik dacht, nu wil ik bloos small haar, hij zal maar bij je. Maar eenmaal checkte hij me aan. Zegt hij, Daddy, du kost me een drank naar stap. En hij checkte een beetje vriendelijk. En hij zag dat ik rood. Ik wil hem eng, ik wist niet. En dan zag ik dem jong dan drank aan. Met rood en dacht dat toe. En stond dan rood. En hij zonk leider. Ik kan niet uithouden. Dan zongt hij eruit wanneer leider dat wat mama hem geleerd had. Door dieste drank. En dat deed niet lang. Ik moest dat drank op. Dan checkte hij me aan. Nu kan ik je eruit. Ik dacht, ik moest hier wat Samariërs blijven.
En de hopst op en de pakt me om en trekt me. En zegt, Daddy, I love you. Dat is een ervaring wat ik gemerkt heb. So zo'n dingen dat heb ik mij beleefd. Wie komen mij aan? Lothar ook. We zijn meer om aan geweest. Weet je wat, dat is voor God schaft. En ik wil je bloos moeten spreken. Daut die Kjinga niet uit wat schachten. Dat is wat veel passiert is. En dat is wat hard het verbruikt. En ik wil niet zeggen dat ons leven is niet bouwt. Ik wil zeggen dat zo lang, maar we dat loslaten. En dat is een ding wat we brokken los te laten. Die dingen wat je passiert zijn loslaten. En we brokken ons Christus te geven. En krijg zo dat Jezus met ons. Hij helpt ons van de bijzijste los. En dat is hoe we deze leven veilen. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar. Al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él. Recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió. Aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí, murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Señor, me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor. Le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él.